Het is tongetje, 13 december. Dit is het Boppenslag Café. En ik heb jong maar één gast. En dat is de erevoorzitter van Sportclub Heerenveen, Riemer van der Velde. Riemer van der Velde, erevoorzitter en clubheld. Of intrigant en bemoeial. Van der Velde speelt kwartbetellenvoetbal in Grace. Maar hij stapt al gauw oer naar de motorsport. Hij wordt de baas van Mexicaanse ijskoos. 1, 2, 3, je proeft het zo. Het is ijs van Caraco. Mexicaantje, oranje hoed. Caraco ijs, geweldig goed. Caraco ijs, Caraco ijs. Geweldig lekker. En in 1983 wordt hij voorzitter van het Sagutas Faite Heerenveen. En de rest is geschiedenis. In 2006 neemt hij afscheid van Heerenveen, maar of dat nou een goede karwest had, is de vraag. Het eigen vermogen zakt van 30 naar over miljoen. Het stadion zit net vol, sponsoren rennen fot en Heerenveen zakt dit jaar aan naar het rechterrijtje in de competitie. Riemer had 3 echte leefdes. Golf, Annie en Heerenveen. En daarom kan je het net litten. De vraag is nou, wat is beter voor de club? Riemer van der Velde die Heerenveen maar rest lid, of Riemer van der Velde die het wat zissen had? Van der Velde, welkom hier in het Boppenslag Café. In 2006 toen nam je afscheid als voorzitter van Sportclub Heerenveen. Hoe ziet het leven van een oud-voorzitter erop stuit uit? Nou, dat is best wel heel aardig. Toch wel? Ja, ik had behoorlijk druk, mag ik zeggen. Dat is wat oors dan ik verwachtte hier. Want vroeger ook bij de clubs wie je dan eerst een secretaresse en dan wie de meesten die konden wat voor je dwan. Ja, in Sint-Wurg dan is Annie mijn secretaresse en voor de rest dan mag ik het zelf doen. Dus, Maar wat heb je al bij de einde? Nou, ik ben, ik doe links en rechts in het bedrijfsleven wat. Dat is best wel nog heel aardig. Hier en daar als in een stichtingbestuur of ik ben bij een club, daar zit ik als aandeelhouder bij. En, Toch zou het er misschien wel oors uit dat je van tevoren tocht ging. ja, net, dat valt best mee. Ja? Ik hier een redelijke inschatting maken van wat ik te dwang kreeg. En nou, ik ben net in dat beruchte zwarte gat vallen. Nee. Dat is mij echt mij vallen. Ik had dan meestal niet zeggen, ja, het eerste je weer even wennen, wat Heerenveen betreft. Dat Ja. weer Wolsa. Want daar zit nogal wat druk op vanuit de historie. Maar uiteindelijk vond ik dat er best mij voor. Ja, want toch is het na je uittreden in 2006 staat er gewoon alleen nog maar minder worden, hè, maar Heerenveen. Ja, dat vind ik wat te eenvoudig. Want er weer natuurlijk ben keuzes maken. Dus op een gegeven moment, toen zitten we toch we zitten bij de top 4, top 5. En Nijmegen is een keuze maken om iets meer risico te nemen, zodat we de doorstroming naar misschien de derde en wat, we gaan een keer tweede west, maar daar wat vaker structureel te zitten. Dat was ook al de bedoeling in de tijd van Koos Vormsma. Ja, toen is op dat moment is dat de bedoeling west. Nou, en gezien de financiële positie, dan kun je zeggen, we zitten op een rond de 30 miljoen. Nou, het weer niet zo'n grote stap meer om naar 40ers te gaan. Nou, daar is bewust wat risico nam. Dat is willen ze weten, is dat gebeurd. Nou, en dat had net altijd even gelukkig uitpakt. Hè? Maar dat kan je van tevoren ik net weten. Maar laten we even waarom gaan naar jouw opvolger, Koos Vormsma. Dat was net jouw eerste kandidaat, toch? Nee, Want hoe zie je dat nou correct? Nee, maar nou, dat had ik net zo volle zin meer. Het weer de bedoeling dat ik mijn eigen opvolger, dat ik daarbij betrokken was. En misschien van tevoren al oplieden. Nou ja, daar gingen we min of meer afspraken om maken. Nou, daar is op een gegeven moment had toch de Raad van Commissarissen, want dat is toch het orgaan dat de basis is bij de club. En die had buiten mij om de beslissing nam om Koos aan te stellen. Nou, wie Koos een vriend van mij, een goede vriend.
Maar boeten jou om. Maar boeten Dus, me om, ja. Hoe heb je dat nou gebeuren laten kind? Ja, er is wel eens iets in je leven, daar heb je zelf geen invloed op. Daar heb ik even een minder gevoel bij. Ik had dat geaccepteerd en dan mag je er eigenlijk net zo lang meer op zeuren. Maar toen ging het dus al mis. Nou, dat weer niet helemaal conform de afspraak. Maar ik had geaccepteerd en ik zou zeggen, zand erover. Ja, want Vormsma wie trouwens doen nog wel in eerste instantie, laten we daarna even naar Sjen, nog wel in de veronderstelling dat ze jou vaker bij de club belukken zoeken. Laten we er even naar Sjen. We zullen Riemer nog nadrukkelijk betrekken bij de scouting. Hij heeft een ontzettend goede kijk om te zien hoe voetballers zich ontwikkelen, waar ze zich ontwikkelen. Ook bij alle andere ingrijpende dingen denk ik dat een man als Riemer verdient het. Ja, dat je dat van tevoren ook even tegen hem aanhoudt alvorens een ingrijpende beslissing te nemen. Ja? En hij zal nu moeten leren dat hij na 1 oktober niet meer de man is van beslissingen nemen. En eigenlijk, Van der Velde, is dat heel dom misleren. Ja, maar er is wel af en toe mij mee praten over scouting. Hè? Dus daar kan ik weinig commentaar op hebben. Alleen nog het advies, wat ik zo regelmatig een adviserende rol richting Koos had. Nou, dat hadden we op een gegeven moment stopzetten, omdat dat net functioneel weer. Had dat ook een verkeerde inschatting van jou, West? Nou, ik ben mij dat advies akkoord gegaan. Hè? Dus uiteindelijk heb ik zijn van, dit schiet net meer op, hier hebben we niks aan, dit moeten we net laten gaan. En de man ging gewoon hun eigen gang. Ja, maar goed, ze waren niet baas. Koos weer algemeen directeur, die weer de baas. Die koe oerlezen met de raad van commissarissen. En dat weer duidelijk, daar heb ik geen invloed en geen stem op. En ik weer stoppen, als ik terug in matten. Ja. Dus dat is helemaal helder. Daar heb ik, als ik eerlijk ben, geen probleem. Want alleen, ik vind voel meer rol van adviseur. Daar heb ik niet meer het goede gevoel bij. En toen had ik een Koos zijn, daar stoppen we mee. Ja, maar neem je het jezelf net kweer dat je eigen opvolging net goed regelen hebt? Ja, daar heb ik even minder invloed op. Hè? Dus het is de kip en het ei. Hè? Daar heb ik geen invloed op. Ja. Je zit een doel nog in de rief van commissarissen. Nee. Net? Nee, ik ben naar dat Koos wat voortgang is. Dat weer dus eind 2007, begin 2008. Toen ben Foppe en Teun en ik, Teun van der Meulen, ja. die ben toen in de raad van commissarissen kwam. Toen is de raad uitbreiden naar zo'n man. En daar had ik 2 jaar in zitten. Ja, want daar ben je uitgestapt. En ik ga hier een brief van jou, op 22 februari 2010. En jou herkende je zelfs net in het 4e beleid. En dan citeer ik de brief. Als ik het gevoel heb dat je aan het beleid weinig kunt toevoegen, dan wil veranderen, dan moet je consequent zijn en opstappen. Wat bedoelde jou daarmee? Nou, het is exact wat er staat. Maar waarom kon je net vinden in het beleid? Nou, laat ik zo zeggen, alle treinen weer wat dingen waarvan ik zei, dat is niet datgene wat ik denk dat het mat. En toen hebben we wel eens wat verschil van opvatting gehad over het te voeren beleid binnen de club. Ja, te volle yield uit Jan, dat soort zaken? Nee, het is in zijn algemeenheid, je het me te vieren om daar nu naar Zwarte Pieten te zitten. Die periode, weer wat mij betreft vrij duidelijk. Ik kom mijn ei daar net in kwijt. Ik hier daar niet het goede gevoel bij. En je wel het gevoel dat ze jou serieus mij namen? afsluiten. Ja, natuurlijk neemt men mij wel serieus. Alleen er weer een aantal zaken waar men oor zo tocht. Nou ja, en als ik dan... Ik ben wel wat een man die dan wel wat trots zetten wil. Hè? Dus dan mag je op een gegeven moment zeggen van... Nou, dit gaat net meer. Nee, en dat botst? Ja, toen begonnen we wat te botsen. En nou, we gaan net echt ruzie maken, maar het was op een gegeven moment ik net vrolijker. En dan mag je een besluit nemen. Nou, dat besluit had ik nam. En daar had ik een keer spijt van aan, maar ik eerlijk ben. De opvolger van Koos Vormsma, wie een meervoudig bestuur, dat wie een Ime Kuper en Henk Hoekstra. Ik dat ging net goed. En Jan van Erven, letter nog. Je kwam erbij. Maar hoe slim wie het voor jou om te zien dat het doel weer net goed ging? Want bij Hoekstra en bij Ime Kuper, vooral bij man, dat jou jarenlang mee werken ging. Ja, en nog een keer de vraag, dus zei ze hoe slim wie dat om te zien dat het op een ei dus net goed gaat? Nou, dat is tweeledig, is dat vervelend. Het is vervelend voor de club, hè, dat het even wat minder gaat. En het is vervelend voor 2 kerels die er toch een hele ziel en zaligheid in zet hadden. En daar was Jan van Erven nog bij betrokken. Dus het was al even vervelend. Hè. Toen op geweer al uit de raad van commissarissen bij. En toen is later die beslissing nam om
met deze directie te stoppen. Ja, maar zij hebben toen eigenlijk 14 te volle yield uitjoen aan steeds maar middelmatige spelers. Hij is er net van Wasco je kind? Ja, maar op dat moment dan jij ik net meer bij de Raad van Commissarissen. Maar ze komen misschien nog wel eens over de vlier. Jawel, en hoogstwaarschijnlijk had ik daar ik wel eens wat zijn. Maar ik denk dat niet daar draagt naar datgene wat belangrijk was op dat moment. Op dat moment hier ik net de mogelijkheid om daar breedvoerig wat van te zeggen. Nee, maar dat behoefde ik net aan. Nee, maar is de malaise van nou, is die doel ontstaan? Nou, er is op een gegeven moment, er was dan een malaise. Het is nog steeds... Daar is het yield voortsmieten. Ja, maar het is nog steeds een redelijk gezonde club met een behoorlijk elftal. Hè? Maar er is wel yield voortgang. Er is ik even bij het afscheid van Henk en Ime is bewust gekozen door de Raad van Commissarissen, beslissen vanuit de winsten, vanuit de historie. Daar kunnen we, als we nou wat verlies creëren. En toen is er willens en wetens wat extra verlies creëerd. Dus vermoedelijke uitgaven in de toekomst die ben naar voren hellen. Hoogwaarschijnlijke miskleun ben ik al naar voren hellen. En dat had inhouden dat er toen een extra verlies creëerd is van 30 miljoen. Dus de man hier een structureel verlies van 5, 6 miljoen, dat is te volle. Maar er is 30 bij opteld. Dat is versneld uitgerouwen. Je bedoelt dat bijvoorbeeld een speler als El Yanoussi, die hier nog een contract voor 1 of 2 jaar en die heeft het doen naar 0 oorskreun. Ja, en als je dan letter weer verkepen van 6 met 6 ton, dan wordt dat no show als pure winst. Daar is letter weer een vrijval van West. Die is in het eerste jaar van Robert kwam. Ja. Maar dat is een vrij technisch verhaal. Maar dat is een boekhoudkundig trucje eigenlijk. Ja, toen had 5 miljoen van de fiscus weer terugbad. Nou, dat is op zichzelf een keurige situatie. Dus toen weer het verlies van wat bij iemand Henk creëert, weer dat weer nog 15. Maar je zei eigenlijk dat het verlies van ondertussen ben een paar spelers die zij in die tijd kocht, die hadden ze nou weer verkepen. Dus de Bas Dosten, die ben door iemand Henk nog gekocht. En Nassing komt vanuit die tijd. Dus die spelers die hebben nu geld opgebracht. Dus uiteindelijk denk ik dat we dat ik net zo sfeer aandikken maar door iemand Henk. Maar dat doet eigenlijk de Joeduistige voorzitter wel, hè? Ja, die doet eigenlijk niks oors om dan hield hij het maar te benadrukken dat hij toch wel heel erg belast is met de erfenis van Ime en Henk. Ja, hij had natuurlijk wel een erfenis meegekregen. En aan die erfenis markeerde ik iets. Maar het is net zo slim dat hij hield niet. Ja, nee, dat is. Hij kent het op papier het meisje, maar er is enorm volle uitschouwen, die 30 miljoen. Ik verbaas me er wel eens hoe dat Henk en Ime, dat zal net heel Europa. Want ja, natuurlijk, er ging wel iets fout, maar zo extreem als het uitlijn wordt. Nou, en ik heb van weekend met de. Maar die doen er niks erop, maar die houden hier. En ik zei je niet naar je voorzitter, hou daar nou eens mee op om over de historische te volgen. Maar dat voelt toch wel een beetje mij. Ja, maar Ime Kuper en Henk Hoek zelfs niet het want die hebben natuurlijk nog heel mooi gekregen van Bart van der Meer. En die zullen nou voortaan hun moeder wel horen. Maar nog even oer. Ja, daar ben ik niet de woordvoerder van. Nee. Dat is die visie. Hè? Precies, dat is bij mij Meurten. Ja. Maar toen kwam Robert Veenstra. Als opvolger dus van Ime Kuper en Henk Hoekstra. Kon je hem? Ik zit bij het Kameleondorp. Dan zitten we een keer in het hier een soort gemeenteraad, wie we daar. En daar weer Robert kwart voordat hij bij Heerenveen kwam, wie ik hem daar alles schenken. Ja, wat is er onder hem verloren, denk je jou, bij de club? Ja, dat is een moeilijke vraag. Robert pakt het op een andere manier aan dan Henk en Ime wend wien. Hij is druk ontsceneren. Ja, maar... en mijn succes? Ik denk, als ik daar was weer en er zijn financiële problemen, dat je ik saneren moet. Dus ik hou oer saneren op zichzelf, als er op een gegeven moment, toen ik voortgang, toen werkten daar 105 mensen. En 4 later werkten er 150. Nou, dat weer iets te volle. Dus daar moest insaneerd worden. Dus saneren doet pijn, dat is hetzelfde. Hè? Ja, maar verdwijnt toch al dat saneren, dat gaat misschien een beetje ten koste van de clubcultuur. En 2 weken geleden ziet Maarten de Jong, Mr. Heerenveen en Gerald Sibon zitten hier aan dezezelfde tafel. Laten we even zien wat Mr. Heerenveen daarover zei, de clubcultuur. Ja, dat klinkt misschien raar, maar als ik er ben en de wedstrijd wordt gespeeld of is gespeeld,
dan trekken ze altijd aan mijn jas van hoe kan het nou en hoe komt dat en waar is het Heerenveen gevoel gebleven? Ja, zeg het maar. Hè, vroeger deed je alles samen. Ik snap wel dat je als club zijnde een bedrijf wordt, hè, maar daarnaast hebben ze voetbal. Maar vroeger was het voetbal en het bedrijf stond ernaast. Hè, en die kant moet je weer op, hè, en dat mis je gewoon. Ja, het clubgevoel verdwijnt. Herkennen jullie daarin, in de woorden van Maarten de Jong? Nou, zo, ik jerk al je dingen. Hè. Er komt een heleboel bij mij van mensen die bellen me wel eens op. En die zeggen, ja, dit aan de hand, is dat aan de hand. Nou, voetbal leidt altijd wat onder een vergrootglas, dus dat is helder. Nou, vervolgens dan denk ik, ja, hoe gaan we daarmee om? Als je al je dingen gebeuren. Je zag inderdaad die klachten die Maarten die had. Ik zag Maarten op televisie. En dan denk ik, Maarten had daar natuurlijk twee problemen. Maarten zijn eigen probleem, dat is zijn verband bij de club, dat is beëindigen. Zijn werk bij de club. En Maarten herkent dat er bij de club wat dingen gebeuren. En die vertaalt er dan. Nou, ja, dus die is een roepende in de woestijn voor zijn gevoel. En die bent er volle meer. Nou, en Maar is het hudder worden binnen Heerenveen? Is het een bedrijf? nee, dat weet ik net, dat kan ik zo niet inschatten. Ik ga alle overtuigen dat de meesten die er zitten dit best wel hun best doen. Alleen nog, ja, er ontbreekt iets. Hè? En dat er weer een man die kwam bij de club, een sponsor, die zei je mee van, en dat is wat Maarten, denk ik viel, van het goed steert er nog wel, maar de kachel is voort. En dan zeg ik van, dat jerk meer, dat jerk een heleboel. En ik jerk sponsors die klagen. En ik zie een tribune die leger wordt. Nou, dan roep ik eens een keertje een commissarissen. Want die roepen mij ook wel eens tot de orde. Dus dan roep ik eens een keer die commissarissen van geachte heren. Wordt het net als tijd dat we eens een onderzoek starten. Een bedrijf waar het wat slechter gaat. Daar is het niet ongebruikelijk dat de directie zei, nou, laten we eens een extern meisjesziekje, die verstaan van zaken ha. En die eens een keer naar die clubs joggen. En dan binnen alle geledingen? Of vooral het stichtingsbestuur, een rief van commissarissen, de directie? Ik vind dat je naar die clubs moet. Dus eerst waar zit de klacht? Wat vindt het volk? Wat vinden de sponsors? Wat vinden de medewerkers? Nou, daar lastig ik een aantal oorzaken en dingen. Maar wat vinden jou dan? Die is juist. Ja, ik jerk een heleboel. Ja, maar wat vinden jou? Nou, en ik vind heel nadrukkelijk dat er even een jongen weer maat, waar wringt de schoen. En ik had net het gevoel dat de commissarissen daar op dit moment tegenaan op zitten om dat te herkennen. Maar had jou wel vertrouwen in de Joodse directie? Ja, dat je het met de vier. Daar wil ik geen oordeel over aan, want er is voor mij net 4 genoeg voor. Ik zou één ding willen. Dat was even een ander ziekje van jongens, kom op, even een aantal mensen met de gang, deskundigen. Even goed zien, wat markeert er aan Sportclub Heerenveen? Hoe lossen we dat op? Hebben we de goede commissarissen? Hebben we de goede directie? Hebben we het goede management? Is die lastpost uit Langwaard, die Riemen van der Velde, is dat de storende factor? Oké, dan beloof ik dat ik er nooit voor kom. Dan beloof ik dat ik nooit bij wat is. En dan beloof ik dat ik mijn herenvoorzitterschap inlever. Want ik denk dat het daar net leidt. Maar ik zou het lang. En ik zou zeggen, geachte raad van commissarissen, doe dat nou eens. Stel je hem eens zo op. Ja, want je wil wel eens deel zetten hè? Als een intrigant. En ik als een... Ja, dat is een erenaam. Hè? Is een erenaam. De intrigant van Langwaard. Ik werd door de directie van Nou als een bemoeial, zeg maar. En ja, Bart van der Meer, oortredend voorzitter van de Rief van Commissarissen, die zei dat 2 weken lang aan deze tafel op deze wijze. En ik doe de stelling aan dat de binnenkant, dus hoe de zaak bestuurd wordt binnen Heerenveen, dat in feite beter is dan ooit. Zeker wanneer we dat met 10 jaar in feite met 10 jaar terug vergelijken. En aan de boerenkant uiteindelijk is het lastig in feite om dat stokje oer te nemen. Dat hebben we jongen in die size hier. En ja goed, er is een hoop ruis om de club heen en dat neem ik dan de boetekant. En dat hoort ik net op. Ja, dat roers aan de boetekant, daar doelt hij nevens mij op jou. Maar ik denk dat dat wel mij valt. Hè. Bart zei nog in het ding. Het CNL, toen zei het er minder, organisatorisch minder uit. Dus nou, ja, toen bellen mij alles een paar mensen uit die om me heen zitten. En die zijn van,
Bart zijn historische kennis is niet zo groot. Hè? Dus nou, laten we het daar maar netjes bij letten. Ja. Want daar kan ik avondvullend een antwoord op ja, maar dat ook niet. Nee. Maar wat vind je nou persoonlijk wat er ontbreekt binnen de club? Jawel, dat nu kan Riemer van der Velde de wijsneus uithangen, want daar krijg ik straks nog een titel bij. Maar ik denk, er moet maar één ding gebeuren. Even als je naar die club, door externe deskundigen, en durf dat nou aan, geachte club. Show even hoe het eruit ziet en doe daar iets mee. En ik kan wel zeggen dat er niks aan de hand is, want ik ga net uitvoeren dat iedereen meebelt en dat iedereen contact met iedereen had over die club. Iedereen maakt zich zorgen over die club. En jou ook? En natuurlijk, er is best wat aan de hand. Ik lees juist weer dat we een broeinest winnen en dat we dit en dat we dat. Nou, doe je best, maar ook anders voorkom dit. Ja. Maar kan het weer de goede kant op gaan, maar Heerenveen? Ja, Heerenveen is nog steeds een club met een eigen vermogen van 11 miljoen. Maar kan het ook de goede kant weer op gaan met de Joodse directie? Ja, dat moet dat onderzoek. Maar er zijn aan, daar ben ik net de man die dat zei. Ik ga hier en daar, als ze mij vregen doen, en die commissie zouden komen, was toch een aantal adviezen aan. Dus zo best aan. Maar ik vind het nou een schot in de loft. Daar had je een enkele zin, dat leidt ik tot niets. En daar wordt het alleen nog maar onrustiger van. Zo, wat ik wel vind, de raad van commissarissen en ik Bart zei, van wij moeten zorgen dat we de neuzen weer een kant op krijgen. Ja, maar dan moeten we ook gelijk goed denken. En dan moeten we wel vaststellen dat wat er aan de hand is, dat we daar gelijk goed denken. En nou, ik denk dat ik daar ook zo denk dan de gemiddelde man. Ja, Jokje Johan Wolles, zo van gewoon in kwarte tiert, zeg maar alles weer op water brengen. Even toch alleen nog maar de goede meesken even op de goede plak te zetten. Nee, zo zou ik absoluut net meer willen. Nee? Dat ambieer je net meer? Nee, hij is 22, hè. Maar joh, leeftijd zei net altijd alles. Nee, nee, absoluut niet. Maar ik kan me voorstellen, het hoeft ik net volle oors, denk ik. Maar even zien wat gebeurt er fout. Nou, dat is mijn boodschap. Ja. En zullen ze daarom? Komt er zo'n onderzoek, denk je ook? Want je hebt het al eens vaker vastgesteld. Ja, dat weet ik net. Dat die vraag, maar was denk ik maar aan de raad van commissarissen stellen. Ja, want Juster, hij heeft toevallig nog een peteerhoorn, hè, onder horen met Robert Veenstra. Want zij weten echt dat jou hier nu Joen aan tafel zitten. Vind je dat leuk, dat jou hier aan tafel zitten? Waarom soms dat dan net leuk vinden? Nou, ze zijn misschien benauwd voor onaardige uitspraken. Ach, nee, dat wiek dan net voor plan. Nee. En valt mij ook dat ik net niet in, hè? Dat valt nog wel mee. Het valt reuze mooi, hè? Ja. Komt Heerenveen er weer bovenop? Ja, dus, hè? Ja, ik denk dat Heerenveen voetballend, ik voetballend even een probleem. Dus voetballend is het nog wat onevenwichtig. Nou, ik ga al geloven dat Foppen mij op dit moment wel wat adviseren. Dat is denk ik een goede zaak. Nee, En komt het ook goed met de gezelligheid bij de club? Nou, lege plakken, sponsors erin de fort. Ik zou zeggen, doe eens een onderzoek, show even wat er allemaal keert. En vervolgens dan komt er een advies uit. En als ik daarbij help ik en dan zou ik graag helpen. Dat is jouw visie eigenlijk. Dat is wat jou vindt wat er nou gebeuren met Heerenveen. Een onderzoek, toch een externe commissie binnen alle geledingen binnen de club. Wat er nou verhoren moet. Ja, verhoren moet. Wat er op de chain, wat er even onderhand is. vaststellen, wat kennen we ermee. Helder. Tegen dank voor je komst naar de studio. Oké, graag gedaan. Want Safia, dadelijk keer we zijn naar het Frieskenijs in Joert. Voor nu nog een hele gezellige dag.